de Papegaaienbuurt. Mijn naam is Peter Westerhof. Ik woon hier samen met mijn vrouw Lucienne Meidsma. Dit is een bijzondere woning, omdat die al meer dan 80 jaar oud is. Hij is uit 1921. Het is een oude woning ontworpen door de gemeentearchitect Kees Rinks de Boer. Maar wat er bijzonder aan is, hij heeft de voorman, de oprichter van de stijl, Theo van Doesburg, gevraagd om hier een mooi kleurenschema van te maken. En dat heeft gemaakt dat deze woning eigenlijk een driedimensionaal kunstwerk is. En dat is natuurlijk nu heel bijzonder, want het is dit jaar de verjaardag van de stijl. De stijl bestaat 100 jaar en ik laat jullie graag onze woning zien. Kom maar mee. Nou, we zijn hier in de achterkamer. Zoals je ziet kun je hier in de achterkamer de stijlkleuren rood, geel en blauw zien. Dit is de woning waar we wonen. Straks komt er het Van Doesburg Rensmahuis. En dat wordt een museumwoning waarmee die mensen kunnen gaan bezoeken. Zo, hebben jullie de kamer mooi bekeken? Dan gaan we nu verder kijken door het huis natuurlijk, want daar zijn nog veel meer stijlkleuren. Kom maar mee. Nou, we zijn hier in de gang van het huis. Ik zit hier op de trap en zoals je ziet heeft iedere plek hier in huis een kleur gekregen. De deur is rood, de trap is verdeeld in rood en blauw, de trappaal is geel, het hele huis is in stijl. Nou, we zijn hier in de slaapkamer. In de slaapkamer kun je zien, net als overal in het huis, dat Van Doesburg overal een schema voor gemaakt heeft. Dus bijvoorbeeld voor de vloer. Maar niet alleen de vloer. Je ziet ook het plafond in de primaire kleuren. Nou, en stijlkunstenaars die hebben zich niet alleen bezig gehouden met schilderen. Hier dus met architectuur. Maar er waren ook mensen die ontwierpen meubels, zoals hier de stoel van Rietveld. Nou, en nadat de stijl was gestopt, toen zijn er ook allerlei andere ontwerpers, bijvoorbeeld kledingontwerpers, die hebben zich laten inspireren door de stijl. Zo hebben ze bijvoorbeeld kleding gemaakt als jurkjes en dergelijke. Ik heb jullie zojuist ons huis laten zien waar we wonen. Ik ga jullie nu laten zien waar het Van Doesburg Rensmahuis komt. Het is nog lang niet klaar, dus de kleuren zitten er nog niet in. Maar ik ga wel even laten zien hoe ze het kleuronderzoek aan het doen zijn. Kom maar mee. We zijn nu in het Van Doesburg Rensmahuis, de museumwoning. Het is nog lang niet klaar. Wat hier al wel gebeurd is kleuronderzoek. En dat betekent, met het kleuronderzoek hebben ze alle verflagen die er door de jaren heen op aan zijn gebracht, hebben ze langzamerhand één voor één verwijderd. En dat noemen ze een kleurentrap. En zo'n kleurentrap zie je hier. Kijk, hier zie je 18 lagen verf die afgekrapt zijn. En zo zie je precies hoe door de jaren heen welke kleuren hier aangebracht zijn. En bovenop is de originele kleur. En in dit geval is die wit. Goed, we zijn hier nog steeds in het Van Doesburg Rensmahuis, de woning wat een museumwoning moet worden. Het is nog steeds niet klaar, maar hier zien jullie weer de kleurentrapjes. Hier zien jullie alle lagen die er in de tijd opgesmeerd zijn hier één voor één eraf gehaald. En hier komen we uiteindelijk bij het wit, wat uiteindelijk in de tijd de schilders in 1921 erop hebben geschilderd. En hiernaast precies hetzelfde, alleen dan in blauw.